Universiteit van Nederland. Hoe zorgt CO2 voor klimaatverandering? Ja, behalve klimaatwetenschapper ben ik natuurlijk ook weerman bij de NOS. En daar vertel ik, en ook andere serieuze journalisten, dat meer CO2 zorgt voor een grotere opwarming van de aarde. In 2030 moet er 55% minder uitstoot zijn. Rechten kopen om CO2 uit te mogen stoten. Een van de grootste CO2-bronnen in Nederland. De CO2-uitstoot terugdringen. CO2-uitstoot. Een miljard ton extra CO2. Klimaatverandering te beperken. En het is echt zo. Hoe meer CO2, hoe meer warmte de aarde vasthoudt. En dat komt door de bijzondere eigenschappen van CO2. Of koolstofdioxide. Het is een gas dat zit hier overal om ons heen. Je kan het niet zien, je kan het niet ruiken. En er is eigenlijk ook maar heel weinig van. Stel je voor dat deze snijmat hier de atmosfeer is, de lucht om ons heen. Liefst 78% daarvan bestaat uit stikstof. En de rest is bijna allemaal zuurstof, 21%. En zuurstof is het gas dat wij mensen en dieren nodig hebben om te ademen. Ja, en dan hebben we hier nog 1% over. En dat bestaat vooral uit allerlei gassen in de atmosfeer die in hele kleine concentraties voorkomen. En één daarvan is CO2. Slechts 0,04% van de atmosfeer bestaat uit CO2. Hoe kan het dan toch dat die hele kleine hoeveelheid CO2 zoveel invloed heeft? Dat komt doordat al deze gassen anders reageren op de warmte van de zon. Kijk, dit is hem. De zon. Overdag krijgen wij op aarde warmte van de zon. En dat zonlicht dat gaat dwars door alle gassen van de atmosfeer heen. Tot zover niks bijzonders. Maar nu komt het. De aarde die zendt de warmte ook weer uit. En die warmte kan door bijna alle gassen heen, behalve door CO2. Die houdt een deel van de warmte vast. En dat heeft een heel belangrijk effect. CO2 absorbeert alle warmte die door de aarde wordt uitgezonden. En na een tijdje laat de CO2 die warmte ook weer los. Een deel van die warmte gaat naar de ruimte toe, maar een ander deel gaat terug naar het aardoppervlak. En zo houdt CO2 een deel van de warmte vast. Maar hoe komt het nou dat CO2 dat kan? Dat ligt aan hoe dat gas precies is opgebouwd. Dit is een koolstofatoom, de C van CO2. En daar zitten 4 verbindingjes aan. En die 4 verbindingjes, die maken een verbinding met een O, dat is een zuurstofatoom. Dat is nummer 1. En nog eentje, het is tenslotte CO2. Dus we hebben er 2 nodig. En dit is een molecuul CO2. 1 C en 2 O'tjes. Dit is een zuurstofmolecuul, O2. En 2 bolletjes stikstof maken samen een stikstofmolecuul, N2. Je ziet het, zuurstof en stikstof zien er heel anders uit dan CO2. En daardoor heeft de warmte van de aarde ook een heel ander effect op ze. Deze, daar gaat de warmte dwars doorheen. En ook door het zuurstof. Maar niet door CO2. Als daar warmte tegenaan botst, dan gaat die heel hard trillen. Door het trillen wordt de CO2 warm. En als hij weer stopt met trillen, dan laat hij de warmte weer los en zendt hij een deel van die warmte terug naar de aarde. Dit effect is al bewezen in de 19e eeuw. Onderzoekers deden bijvoorbeeld dit experiment. Ze namen een pot met gewone lucht en een pot met CO2. Die zetten ze een tijdje in de zon en toen maten ze de temperatuur. De gewone lucht werd 37 graden, maar de pot met CO2 werd 49 graden. En toen ze vervolgens de potten uit de zon haalden, bleef de pot met CO2 ook een stuk langer warm. De gewone lucht koelde af naar 27 graden en de CO2 bleef hangen op 29 graden. Meer CO2 betekent dus een hogere temperatuur. Dit werkt op aarde al miljoenen jaren zo en dat weten we dankzij onderzoek op de Zuidpool. Op de Zuidpool ligt een dikke laag ijs van kilometers dik. En dat ijs is al honderdduizenden jaren oud. Dat ijs is ooit gevallen als sneeuw. En die sneeuw is langzaam samengeperst tot ijs. En in dat ijs zitten kleine luchtbelletjes gevuld met lucht van vroeger. Het leuke is dat dat ijs op de Zuidpool daardoor een soort tijdmachine is. Als je gaat boren in dat ijs, dan kom je ijs tegen van 1000, 10.000, 100.000 jaar oud. En dat is precies wat onderzoekers hebben gedaan. Ze hebben hele grote staven ijs
uit het ijs van de Zuidpool geboord. En in die ijslaagje zitten luchtbelletjes. En van die luchtbelletjes kun je meten hoeveel CO2 daarin zit. Als je dat vervolgens in een grafiek zet, dan ziet dat er zo uit. In de afgelopen 800.000 jaar was er tijdens deze pieken veel CO2. En tijdens deze dalen juist heel weinig CO2. En het ijs om die luchtbelletjes heen vertelt ons hoe warm het op al die momenten was. Ijs is namelijk bij elke temperatuur op aarde net ietsje anders samengesteld. En maak je daar nou ook een grafiek van? En die leg je over de grafiek met CO2 heen. Dan zie je dat op momenten dat er veel CO2 was, het ook heel warm was. En op momenten dat er weinig CO2 was, was het koud. Hoe meer CO2 in de lucht, hoe warmer het is. Door het verbranden van fossiele brandstoffen zitten we met de CO2 nu ongeveer hier. En daardoor warmt de aarde op. Toch is CO2 niet de enige factor die bepaalt hoe warm het op aarde is. Je hebt bijvoorbeeld ook nog de activiteit van de zon, hoeveel zonlicht door de aarde weerkaatst wordt, hoeveel bossen er op aarde liggen. Maar ook hebben we nog andere isolerende gassen, zoals waterdamp en methaan, die ook warmte vasthouden. Toch weten we vrij zeker dat al die verschillende processen veel minder belangrijk zijn dan de warmte die vastgehouden wordt door CO2. En daardoor kunnen we met grote zekerheid zeggen dat de huidige opwarming veroorzaakt wordt door een ophoping van CO2. En die CO2 is afkomstig van het verbranden van fossiele brandstoffen. Steenkool, olie en gas. Heb jij nou ook wel eens last van zo'n vervelende koortslip? Ik ben Michiel, viroloog. En in de volgende aflevering leg ik je uit waarom je hier je hele leven last van blijft houden.